Mika, the wanderer's delight. Underneath the stars, it rests at night. From campsite to campsite, it roams carefree. Oh Mika, the mini caravan, let's wander and see. Built with love and dreams, my hands so deft. Mika embodies freedom with every breath. It's not about the size, but the journey it brings. In deze aflevering van Mika on Tour. Regen, hagel en modder. Welkom bij Mika on Tour. Wij zijn onderweg naar camping Het Smitske in Druten. Ga je met ons mee? Zoals je ziet, het weer is niet best. We kunnen op dit punt alleen maar hopen op wat beter weer om op te zetten. We zijn er bijna. Gelukkig lijkt het weer wat opgeknapt te zijn. Het voelde een beetje als dit. Gelukkig kwamen we er snel weer uit. Nou, we zijn gesetteld. We hebben de tent nog vrij droog op kunnen zetten. Net op tijd. Net op tijd, want best een flinke bui gehad. Ik had het jullie graag laten zien. Het is namelijk de eerste keer dat we deze opzetten. Een Campa. Campa Brien 4 eigenlijk. Er was eigenlijk nog wel een grapje. We dachten een 3-persoons gekocht te hebben. Het bleek toen we hem uitpakten een 4-persoons te zijn. Gelukkig hadden we schijnbaar alles op 4-persoons gedaan. Zolang het nog regende, maar even een spelletje gedaan en een bakje koffie gedronken.
Gelukkig knapte het weer nog wat op, zodat we nog even lekker naar buiten konden.